Zagen, treden onlissen of een interieurskets meidje. De leerlingen van klas 4 van de vakschool in Dokkum doen hun best bij de voorrondes van de Skills Talents. Dit binnen wedstrijden voor alle vakken in de praktijk. Ik voor de omgeving hebben we zien laten van, nou, hier ben onze leerling mee bezig. Ik heb even zien laten van wat ze in werken. Onze afdeling bestaat dan weer uit 3 delen. We hebben metaaltechniek en elektrotechniek en we hebben installatietechniek. Nou, en al die 3 facetten die komen ook weer in dit werkstuk voor. En dan kun je zien laten hoe goed dat ze zijn. Ik zit bij Pi, we hebben nu een tekening gaan we hier en dan gaan we op een boord zien wat de tekening zegt. Dus we moeten de tekening volgen. Dus dan moet ik heel praten maar we zelf maar zien, maar dan laat je ook heel praten. Ik ga mijn vrouw haar voet zwachtelen. Wat is dat krijgt? Verbondje voor de zwelling en zo. Ik moest een opdracht maken op de computer van het organiseren van een opdracht voor een band die een beperking heeft. Beugels maar we zelf maken, de treden maar we er zelf doorheen loeken, alles zelf ontsluiten. Alle profielen die doe je aan mij en dat is voor de 4e kosters. Het is ook wel een beetje zo van, ik is de spanning alvast een beetje veel wat ze straks krijgen met het examen. En het is natuurlijk hartstikke mooi, hè? Een beetje een wedstrijd en zien laten was kerst. Letter op de media wat pas bekend maken waar de terug in naar de regionale wedstrijden. Maar daar rekken je de leerlingen net te bot op. Nee, eigenlijk net. Nou, daar ben ik natuurlijk heel vol en ik weet ook net of ik het goed had die. Dus. Ik denk dat we het wel goed doen. Ik denk dat wij nog wel aardig, ik denk dat we nog wel heel ver komen kunnen. Op zich wel goed, het is wel goed op zich. Ja. Ja, verwacht is dat die de prijzen vast? Nee, zag ik denk nog ik ben net, maar voor de rest wel goed.